Hallo, met wie zit ik hier? Met Dini Stegink. Ik ben lid van Vrouwen van en voor Almelo sinds een jaar. Ik ben Petra Schumer-Westra. Ik ben voorzitter van Vrouwen van en voor Almelo. Het is Internationale Vrouwendag. Wat is het eigenlijk? Internationale Vrouwendag, dat is aandacht geven aan de vrouw. En Dini die had net iets heel moois verteld. Ik zei van, goh, dat moet je eigenlijk wel vertellen. Internationale Vrouwendag, wat betekent dat voor ons? Waarom is dat belangrijk? Nou, het is met name heel belangrijk omdat heel veel vrouwen nu nog steeds moeten vechten voor hun rechten en echt onderdrukt worden. Daarbij is het ook nog steeds zo dat in heel veel medische onderzoeken en testen voor de industrie alles wordt gedaan op basis van mannen, hoe mannen gebouwd zijn, hoe mannen zijn. En dat is niet altijd hetzelfde dan met vrouwen. Dus dat heeft ook met vrouwenrechten te maken in mijn optiek. En wat betekent deze dag voor jullie zelf? Ik vind het heel erg fijn om mensen met blije gezichten te zien. We hebben al een aantal dames, hebben we al tulpen en boeken uit mogen delen in de bibliotheek. En als ik een glimlach op het gezicht krijg van een ander, dan word ik al blij en daar krijg ik energie van. Dus wat betekent het? Aandacht geven aan de vrouw in de gemeente Almelo en dan zien dat mensen komen. Ja, daar word ik echt heel blij van. Ja, en ook het hele bewustzijn van dat op de wereld nog steeds vrouwen heel erg onderdrukt worden en dat we daar ook bij stilstaan. Dus het hoeft niet altijd per se voor onszelf te zijn, maar ook voor vrouwen die nog steeds onderdrukt worden en ongelijk behandeld worden. Oké, en waarom zijn jullie hier verder? Wij zijn Vrouwen van en voor Almelo, een laagdrempelig netwerk. We zijn nu met z'n 13e ongeveer. Opleiding, achtergrond, ervaring speelt bij ons geen rol. Iedereen is bij ons welkom. Als je maar van aanpakken en doen houdt. En dat hebben we dus vanmiddag gedaan. We hebben tulpen bij elkaar gehaald en kaartjes eraan gemaakt. Het uitdelen, praatje maken. En dat is eigenlijk een onderdeel van ons, het aanpakken en doen. Wij doen heel erg veel. We hebben pas nog pannenkoeken gebakken bij bezorgingscentrum De Koppel. Tijdens Valentijnsdag. Ja. We hebben meerdere malen bij de voedselbank geholpen. Bij de slingerbeurs zijn we elk jaar aanwezig als beurscrew. Dus we doen daar van alles op de beursvloer, op het vlak daarvan. En heel veel dingen. De Europa-run zijn we vorig jaar geweest. Natuur zijn we vorig jaar geweest. Het oogstfeest. En verder, doen jullie elk jaar een actie op Internationale Vrouwendag? Of hoe zit dat? Wij doen dit voor het eerst dit jaar. Corona heeft helaas daarbij voor ons een grote rol gespeeld, zodat het een paar jaar niet door kon gaan. En wij hopen volgend jaar weer een leuke activiteit te ondernemen met elkaar.